Haar, wat voor een rare doef is dat? Diamant. Ja, Een diamantdoef. ja, dat. Die zit daar, Ben, daar op de plank. Zie je? Ja, Loopt die er ook in? En de lip, ja, hop. Echt geweldig. De bro van Dichte heeft verstand van vogel. Ja. En hij had ook een goede smaak. Goede smaak is haar. Hij ligt ook zijn hart en ziel in, hè? Ja, Dus, dat. Kijk, die zijn nu boeren. en Ja. voeren. Die jongen aan het voeren. Oh ja, daarboven. Ja, ze zijn met boeren. Maar zien die jongen al droet aan? Ja, Oh, kijk die toch! zetten dan- Die zetten nou erin. Zie je dat, Ben? Ja, maar die voeren ook het vroeg, hè? Ja, ook ja, nou. Ja, Hé, maar haar, ik ben vrijgezel, maar dan zien dit 10 kindjes, denk ik, of niet? oh, dat. Zeker weten. De verzorgd die veel de kinderen verzorgde. Ik had me alles hier helemaal gevoeld en water, alles. Heb ze dat vandaag al gedaan? Ja, helemaal. Ja. En dat met deze temperaturen? Ja. Ja, daar best er goed op gekleed. Maar, Hey, even terug naar de keramiek, Ja. Herman. Er zei net, 2 ovens hebben. Ja. Waar is die staan? Die stond in de tweede garage. Dus dat is eigenlijk een garage over. Ja, eigenlijk is het niks meer voor mij. Nee, dat klopt. Maar dat is het gewoon dat ze hier kan blijven wonen, hè? Ja, Ik mooi kan even toch? goed hier nog, ik kan het gras maaien nog, dus zijn ze zelf blij met dat ik dat doe. En dan moet zo'n dingen meer. Kijk. Kijk, hier heb ik de oven staan. Dus, hè. Ah, ja. Ik zei alweer het kreeg klaar van cursisten, dat moet nog weer gebakken worden. Dus, Ja, heb ze leken Frank, op. het blijft toch een garage, jong? Ja. Ja, normaal is die veel meer ruimte, hè, maar nu staat het bouwgerij. Ja, bouwgerij die er diepte is vooral. van ons steeds en achter, ik gaat dadelijk ook weg. Dus dan werd alles gebakken. Hé, maar dus die dochter maakt ook Mijn keramiek. oudste dochter, ja, Wat is er nog meer? ik heb 2 dochters. Oké. Ja. En die doet keramiek dus ook. Ja. Die heeft dat ook nu met mij overgenomen dan. En die wilde ook met verder gaan. Ja. Hé, maar hoe werden de cursussen dan gegeven? Ja, daar wordt hij naar de zin in het hok. Zal we ook even nog. Het hok. Net het Waar staat atelier, het hè? hok? Het atelier. ja, Het hok. Ja, is die het werkkamer, Herman? Ja, ja, dat klopt. Dat heb ik eens van de kleinkinderen gekregen. En dat moest op werkkamer komen. En dat was wie ik nog werkte. Wat heeft zij gedaan? Ik heb bij justitie gewerkt. In het gevangeniswezen. Ik heb er eerst een aantal jaren met een paar collega's een keramiekbedrijf gerund. In de gevangenis? In de gevangenis. Maar toen in de gevangenis ben ik ook door gaan leren. Die mogelijkheid guf het te. En toen heb ik door de laatste jaren allemaal die elektronische detentie gedaan met die bandjes. Die mensen die toezitten, waar ik coördinator van Limburg en Brabant was. Oké. En ja, toen moest ik met 60 moest ik me in de fut. Dus, hier gaat Jurkes toes. en ik moet een 16 en dan 1. 17 jaar. Nee, ik, Al met 60 en 1 droet gegaan? Ja. Oh, oké. Ah. Oh, dus die heeft langer doorgewerkt dan Ja, die. een jaar lang gewerkt. En zo was ik het gelijk droet gegaan toen, dat weet ik nog. ja, het is van, Dus ja. Maar hij, nog steeds cursussen, hè? Ja. Gisteravond hebben ze nog cursus gehad hier. nou, Maar het had ook moeten reduceren toen met de corona. Ja. Maar het had maar 2 maanden gehad of 3 of zo gehad. En ja, voor jaar zat er 3, 6. En dat kreeg dat is allemaal klaar. Dat steeds allemaal voor 1 keer per jaar door onze raku-stok. Ik weet niet wat raku-stok is. Kunnen we in een open ding- vuurton. Ja? Er werd er gloeiend uitgehaald.
En dan springt die glazuur kapot, dan begint hij te krakeleren. En dan hoor je zo pik, pik, pik. En dan krijg je die zwarte stripjes erin allemaal opgekleurde stripjes. Vanwege de plotselinge Van de temperatuur. temperatuurverschillen, joh. En dan werd er nog eens in het water gaaien, dat het extremer werd. Nou, Raku. Raku-stok is dat dat. niet Een Japanse hè? Ja. methode. En dan doen ze 1 keer per jaar doen ze dat hier. En dan, dat is een leuke dag trouwens. Ja, Moeten we onthalen. Zo dan. ja de dag is wel bekend, maar ik weet hem niet. Ik heb hem nog niet gehoord van de dokter. Want dat krijg je eerst zoveel, dus die hebben ze ook al de dagen natuurlijk. Ja. Maar is het toevallig dat met... Daar heb ik nu nog gemaakt. Want dat moet ik net vragen. Ik zie wel vrij veel veugeltjes opzoeken. Ja, van de winter was er nog een kapot gegaan. Dus heb je misschien gezien, er staat een grote totem daar op een weg. En er stingen 2 vleugels om. En één is kapot gegaan met de winter. Ik denk, heb ik die voor de over. Die voor staat ook. Ik denk, daar maak ik er nog niet in op. Ja, dan, En dat is die. dat is die, ja. Doet zich dat dan niet pijn als er een keer wat kapot vries? Nee. Nou, dat is niet echt kapot gevroren. Ik denk, dat was met de storm omgegaan en toen is hij ongelukkig gevallen. Ja, dat is toch altijd een beetje poreus krijgen of zo'n vleugel staat. Dat is altijd een beetje, krijg je het eerste aanbreek. En wat is dat? Wat doorleed? Ja. Dit, Ja. dat is een kapot exemplaar. Kijk, dat is een van die dingen is ook aan de totem bezig en dat is die. Kijk, dat moet andersom denk ik. Kijk, en dat kan wel eens gebeuren over. Dat is altijd een verrassing kunt met elektrode of en zijn de kleuren was ze dings dat het zijn. Maar dan moeten we een nieuwe maken. En waar was dit dan eigenlijk voor? Die komt zo in een totem hier. Hier ging een foto van. Dat is. Straks hier ze erom van Ja, dat is met magneetjes hè? Ja, je niet echt hoort meer. Schieten. Ah, Kijk, ja. Dit is dit totem dan weer. Ja, die herken ik direct ja. Even Ja. kijken. Kijk, en daar zit die dingen in en dan moeten ze daar dan ook weer. En dan komt er dan binnenin nog een of andere figuur in. Maar het wil niet de ganse dezelfde hebben als dat ik gemaakt heb. Dus dat glazuur, dat komt er pas later op, Ja, normaal gesproken. ja, eerst. Dus als ze dat raku bijvoorbeeld is, dan doet ze het glazuur erop in Ja. de oven en dan haast ze op een gegeven moment uit de oven. En Ja. dan krijg ze dat Ja, krakeleren. tussen dat krakeleren, ja. Maar dat is ook een heel ander stookding. Die stook ze maar tot 1000 graden. Terwijl in de gewone oven tot 1080, 1100, 1200 tussen steen goed. Dus dan heb ze al. Maar tot 1000 graden zit Herman dan. Ja, als het nog is dat porselein pas begint vanaf 1300 graden, dan is het eigenlijk maar 1000 graden. Oké. Dus dat zijn nou allemaal gradaties in de dingen. Moeten we eigenlijk nog even de totem in real life zien? Ja, die staat Want op ik een heb wee. hem... Op een weeboete. Hoppawee. Ga jij voorop, Ben? Ja. Geriers. Als je gaat op, Bedankt, dan hoor. zit je wel hier op hier. Of zo duustig dat haar. Dan zet ze, zo duustig dat, dan zet ze zich Dit is zo. de rollator op de handrem en dan Ja, met de stek. Ik heb met de. Ja, dit is nu. Heel goed. Kijk. Ik kan met dit ene hand niet. Kan het niet. Oh, met die hand kan ze niet remmen. Nee, kan het niet. Dus dan pakt ze een doormhes op de stek in de linkshand. Ik was bijvoorbeeld zonder de bus. Hele kant helemaal weg. Ganse rechtse kant wordt Ja. goed gevallen. Ja. Kon er niet in, man, niet lopen. Niet. En nu gaat het wel een beetje. Ik ben nog 5 5 jaar geleden, Ja. dan bist er toch nog wiet gekomen haar. Ja. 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 We moeten naar. Het moet. Gaat niet in de antwoord. Maar Het kan niet anders, het moet. Ja. Maar praten moet het voor mij helemaal niet. Ja, en toch, want we zien al even, Ja, dan, in het begin is het lastig, maar ik kan dich nu al veel beter volgen. ja, dit is met de andere tijd dat beter was. Ja. Maar toen het werd is, ik kan er helemaal niet praten. Dus niet lopen, niet praten. Ja, helemaal niet.
Is Ik er had toch nog- is er wiet gekomen nog, hè? Ik kan, ik vroeger altijd, die rechts. Die is rechtshandig ook. Van, Je weet, en noemde die ook zijn. Schrijven dus ook links. Ja, het moet, kan niet anders. Kan niet anders meer. Die gaan, ja, Haar is het levende bewijs van de besnoeide album te leren. Nee, Ja. dat klopt, ja. ja, Nood breekt wet. Ja. Ik ben er ook bijna 75. Ik hoor. Ja, En dik best Herman? 73. ja, dat toch wel. Ja. Goed hoor eigenlijk. Ja, we waren met 9 toes, hè.